En ja, dames en heren, het laatste liedje ging over bloed, zweet en tranen. Mijn ene bloed, zweet en tranen netjes werd belicht geweest de afgelopen dagen. Ja, serieus. Want de act die nu in het programma Bruggs gesteund, was vakant schade doorgegaan. Ik ken allemaal lezen te turen wat de beurt is, te hoeven. En hij meende de dag voor de kerstmis een auto tegen te houden met de rechterkant en met zijn rechter elleboog. Dat lukte niet. Gans gaan we naar het ziekenhuis gekomen. Ja, met een gans staketsel weer uit het ziekenhuis gekomen. En we zijn ontzettend blij dat we hem vandaag hier mogen begroeten. Hij is er gelukkig bij. Dames en heren, dames en applaus voor Tjoe en Stroppas Opa. Nee, dat hoeft niet. Ja, het is geen één kind. Het is ook zo druk hier. Kom maar, Zo zullen pauze de meugen. Nee, nu. Als je me hier zo ziet staan, dan ben ik zuster de beroemde Fransman. Maar dit is niet gebeurd met de Franse slaag. Nee, dit waren een hele andere slaag. Met mijn fiets. Door de voorhoed van een auto. Ja, en wie ik toen wakker word, uit de narcose, toen zeg ik nog tegen die dokters. Ik zeg, is dat alles wat van mijn fiets deuren is? Nee, meneer, zachte die, dat stamketsel, dat moet staan blijven een week of veel zus. En dan is het misschien genezen. Ik zeg, kan ik dan wel met die vingeren weer bijvoorbeeld piano spelen? Maar zeker kan je dan wel piano spelen. Zeg, dat sterk. Dat heb ik nooit gekend. Nee, ik moet eerlijk toegeven, dit is een klein wonder dat ik hier sta. Ja. Maar een groot wonder is toch, want zo'n baby wordt geboren. Kijk, en dat is zo'n 3,5 jaar geleden gebeurd. De schoonzoon die vroeg mij, zou ze mij willen helpen met de kinderkamer te behangen? Ik zeg, jong, als aanstaande opa doe ik dat met heel veel trots. Ga gauw die kamer behangen. En op een gegeven moment komt de hoogzwangere dochter naar boven met de oma, de aanstaande oma. En dan zegt de dochter, oh, dat is gewoon pap. En dan zegt de aanstaande oma, nou, dat is wel veel rupselen in het behang. Die reggen het gezicht aan. Die zeg alleen in het behang. Die in het behang, die trekken wel wat doen. Ja, en zo geht dat. En op een gegeven moment, ja, dan, zo klinkt dat cliché, je moest oma met opa naar bed. Toen zei ze tegen mij, wat ze ook zei ze, voordat ik opa was. Toen lag ik altijd lekker bij dich op het schuitje. Lepeltje. Zeg, oh ja. En dan pakten ze een arm op me heen en dan pakten ze me lekker bij mijn buikje. Ik zeg, oh ja, zei ze. En wat ik het allerfijnste vond, zei ze, dat was dat ze mij in mijn nek beet. Ja, daar ben ik opgestaan. Ik zeg, ze doen, zei ze. Ik zeg, ja, naar de badkamer, mijn tuin halen. Ja, en wie dat kind een jaar of 2,5 jaar was, kwam ik bij ons logeren. Sarah heet het. Ja, op een gegeven moment ben ik in de tuin bezig. En ik heb het naar me heer, opa, mama heeft kindje in de buik. Ik zeg, ja, dat heb ik gehoord. Ik er een zusje of een broertje? Nee, een zusje, zei het. Oh, dat wist het al. Zeg ik zo. En wat vindt ze dat me leuk, zei het.
Even later komt het dan, opa, wie komt dat kindje bij mama in de buik? Ze kom er eens met opa met naar het tuinhuisje. Ik zeg, kijk, die staan allemaal zakjes met zaad. En die strooit opa in de tuin. En er komen allemaal plantjes en bloemetjes en zo gaat dat groeien. En zo kreeg mama van papa een zaadje. Oh, wat leuk, zei het. Even later knippen dan. Opa, waar heeft papa die zaadjes dan? Zeg ook in een zakje. Kijk, vorig jaar het graven in de tuin van 50 bij 50. Een stuk de buurman, de kop door de hek. Wat ben je aan het doen? Ja, zegt dat kind. Opa gaat mijn goudvis begraven. Ik begint hij te lachen. Ik zeg, moest ze dat kind doen? Lachen nu wezelen. Ik zeg, dat is niet voor te lachen. Ja, nee, zei het erop dat ze zo groot gaat, angst voor de goudvis. Ik zeg, vind je het gek? Daar zit een 10 kat. Ja, dat moest ik grappen. Nee, ik heb gezegd dat kind, opa, ik moet pissen. Ik zeg, dat zei ze niet. Ik zeg, opa zegt, ik dat heel leuk. Weet ze wat, als ze naar de wc moest, zei ze, opa, ik moet fluiten. Ik vond dit geweldig, ik heb de hele dag gefloten. Ja, maar toen s'nachts dan. Gewoon lekker aan slapen en één keer, opa, ik moet fluiten. Oh, ik denk zo op ik slepen. Oma, die waren op, die reed naar die kamer. Het zal open, opa slaapt. Ja, maar oma, ik moet zo erg fluiten. Ja, waarom maar deed de deur toe? Kom, dan fluit ze oma even gaat in een oor. Nou, die hoorde dat ik dat kind had geleerd nou. Toen wordt hij pissig. Ja, en nu hebben we nog dat werd een kindje erbij gekregen, hè, Iris. En dan gaan we heel veel wandelen met die kinderen. En op een gegeven moment gingen we dan ook dus naar het kasteelpark. En toen zei Sarah onderweg tegen oma, oma, gaan we ook naar de apen kijken? Ja, zeker gaan we naar de apen kijken. Ja, ik vind dat die op opa likken. Goeie, zei hem, zag ik, zei ze, dat is een belediging. Ja, maar oma, we zitten nog lang niet in het kasteelpark, dat waren die apen toch niet? Ja, toen kwam we terug en toen zei ze, we gaan maar even bij de Aldi in, want ik moet nog een doos eieren halen. Enfin, ik hou die eieren mijn eind en zie op de baby op een arm. Kom hier, zei ze, met die eier. Dan pak toe de baby, want toen laat alles altijd vallen. En die let heel goed op. En maar ze ruikt wel slecht, zeg. Ik zeg, nou, de baby, ik zeg, ik weet het niet, maar die heeft de luier hartstikke vol. Ik zeg, dan moet ons gauw even schoon en verschunnen. Of luier. Zeker luiers ze met vandaag, hè. Dat is een pamper, hè. Ja, en dat is voor mij graag een probleem. Zo'n pamper stelt niks voor. Die luiers vroeger, dat was pas het werk. Ja, maar dat zou ik nu nog kennen. Dat heb ik graag een probleem. Ja, nee, het zou nu niet meer zo goed gaan. Want ik weet goed dat de volk dat vroeger heeft geleerd. En dan zei ze, voordat ze de luier toegespeelde met die knipspang, moesten die eerst door de horen wrijven. Nee, maar goed, op fietsenpassen ken ik heel goed. En ik heb me ook op een site gezet, oppasopa.nl. En toen werd ik overal voor gebruikt, op crèches en op kinderdagverblijven, op basisscholen en overal. En weet je met me gebeld heeft? Die van de Voice, die zangeres, Anouk. Ja, dat weten we nog geen van andere kerels. Want ik dacht nog, moet die van mij nog kunnen? Ik ga me vergissen. Die moeten een oppasopa hebben. Hè. Ik kom daar binnen, zegt zo'n kind, is dat de oppasopa? Ja, zegt hij, die is lelijk. Nou, zegt hij, dat mag je niet zeggen, zegt maar vlug sorry. Sorry opa, dat u zo lelijk bent. Ja, maar net de Sinterklaastijd en dat is de schoonste tijd voor zijn kinderen. En toen zeg ik tegen die kinderen, jullie hebben een heel beroemde mama, die kan goed zingen. En dan gaan jullie maar eens een mooie tekening maken van Sinterklaas.
En dan maak je daar een liedje bij. Nou, die kinderen moesten te tekenen en te tekenen. Op een gegeven moment gewoon even zo kind kijken. Ik zeg, wat heb je getekend? Ja, zet het een boot en Sint en Pieter. Ik zeg, wat is dat dan voor liedje? Ziegens kon de stoomboot uit. Ik zeg, prima, kom je bij de andere kind. Ik zeg, wat heb jij getekend? De bomen zitten en de maan. En wat is dat voor liedje? Zie de maan schijnt door de bomen. Ik zeg, prima. Dan kom je bij weer een kind. Ik zeg, wat heb je getekend? Ja, zet het een bed. En dan mensen en ruiken in dat bed. Ik zeg, en dat ruiken is zeker mama. En dat mensen de papa. Nee, zegt het is een vreemdeling. Ja, ik kom in de gekste gezinnen. Echt mooi, ik kom via mensen, die zegt tegen mij, opa, ik heb voor de geschiedenis een veer. Ik zeg, een veer voor geschiedenis, opa, dat we af. Ja, vind ik het gek, zegt er. Slim dat die zin, hè. Vind ik het gek, wie geven ze allemaal bij mij, er wordt veel minder geschiedenis. Ik ben een andere aan. Opa, ik heb zwemmen geleerd. Ik zeg, wow, ja, in het water. Ik ben een andere aan, een blauw oog. Ik zeg, wat heb ze dat gekregen? Gekregen, zegt er, dat heb ik voor moeten vechten. En toen ging ik een keer met een bus met. En hadden ze me gevolgd met een basisschool naar de Efteling. Zodat ze mensen kunnen hebben, met Frans kunnen hebben. Er stonden ook zwangere vrouwen in die bus. Ik zeg, Frans, kijk eens naar die zwangere vrouw. Ik zeg, als die nu eens opzet, dan hoeft hij niet de ganse reis te staan. Nou, dat vrouwtje zet zich en Frans gesteekt. De ganse reis heeft er moeten staan. En wie dat vrouwtje uitstapte, zegt ze tegen Frans, jong, dicht best en een gentleman. Nou, dat mannetje hebben we gewenst. We komen terug, er staat boet, dan ga ik naar de pap en de mam. En jong, wie was het? Geweldig, zegt er. En ik ben een gentleman. Was dat dan, zegt de man. Maar, een gentleman, dat is immers wat een zwangere vrouw laat zitten. Er is toch geen om te lachen, zo gaat het. Nee, maar het allerschoonste heb ik metgemaakt. Wie dat Chinees vrouwtje zegt. Een Chinees vrouwtje, daar moest ik gaan oppassen. En die had de kleine aan de borst zitten, of hangen. En die wil niet drinken. Zegt ze tegen mij, oppas opa. Kijk eens, hij niet drinken wil. U zegt wat? Ik zeg, ja, hoe heet de kleine baby dan? Ling, zegt ze. Ik zeg, allee, zuigen, Ling. Zo maakt ze de gekste dingen met. Ja, maar oppassen doe ik toch het eerst nog met mijn eigen kleinkinderen. En bijvoorbeeld de zaak zit van de tafel en dan zet de mens tegen oma. Oma, waarom met opa en de kale kop? Ja, hoe zegt oma? Opa is puterredner. En dan denk ik heel goed nadenken, ik roep heel veel zijn hersenen. Ja, maar oma zegt het. Waarom heb je dan zoveel horen? Ja, dat is ook goed, ja. En precies. Eén ding moet ik u nog vertellen. Zit hij niet ook opa's en oma's in de zaal? Zeggen ze nou niet op? Nou, weet ik gelukkig. Nou, maar gaat je ook altijd één keer in het jaar naar de dag van de ouderen. Nou, ik ben daar geweest. En er wordt een voorlichtingscampagne. En dan hadden ze het over van alles en nog gaat. En ineens zei de ene. Zie je ook ouderen die één keer in de maand nog seks hebben? Stopt 80% een handje. En zijn er ook die één keer in de week nog seks hebben? 20% stopt een handje. En wij hebben dan nog één keer in het jaar seks. Nee, we stoppen een handje op. Nee. Begon ik te lachen. Hè. Meneer, waarom zit ik aan het lachen? Zeg, vandaag is een dag. Ja, nu. Ik zal het u vertellen. Oppassen op die kleintjes, dat is voor mij een genot. Ook al ben ik dan s'avonds hartstikke kapot. Maar één ding, dat moet ik nog even kwijt. Wie die gezinnen op vandaag. Ik weet niet of ik het zeggen mag, maar dat gaat toch alles met de Franse zaak. Voilà.
serieus. Ik vind het een geweldige buurt en we zien inderdaad blij dat ze er gelukkig met de Bibels.